Maar jullie wilden dat wij gelijk in de benen gingen. Ik had bijna geen mogelijkheid om iets op te schrijven. Ik vond het helemaal geweldig. Ik zag een 10. Oh, en ik heb nog een vraag. Ik ben wel eens benieuwd of mijn buurvrouw, die in dat theater in Veenendaal, heb jij wel eens ooit zoiets op het podium gehad? Zo'n mooi feestje bedoel je? Ja. Nou, echt zelden. Dus echt complimenten, dames. Jullie hebben het heel goed gedaan. De eerste die we hadden, die was al zo'n feestje. En jullie hebben ook al echt een enorme entertainment show hier neergezet. Goed gedaan. En wat kennen jullie de teksten ook heel goed. Knap hoor. Dankjewel. Jullie. M&M zijn snoepjes. Nou, jullie zijn ook snoepjes. Zoet, maar pikkelhard aan de binnenkant. En dat zie je gelijk, hè. Ze gaan er gelijk tegenaan. En ze zijn gelijk, ze nemen die zaal mee alsof ze niks anders gewend zijn. Alleen één ding. Die t-shirts, dat kan niet meer, hè? Nou, nee. Ze hebben heel hard hun best op gedaan. Nee, maar het zijn mooie t-shirts. Maar eigen t-shirts van mij? Nee. Gelukkig, hij is niet heel hard gekwetst, dus hij...